Konde plipli. Umudama ye sadama. Umudama frama iningete. Umudama kutawo. Mi hogete van kumani fu kangwi se trochi fo ginivo. Fu abro fibro kama. Ma nafa braduma. Nafu habrigiti ninkwa. Nafu haminidai. Nafu kokotibanto onu. Nafu basatoki bika basatoki ne kementia sikagrombobi. Broeders en zusters, luister, hoor en begrijp alles wat ik u zult zeggen of zal zeggen goed. Maak het uw eigen, alleen het aanhoren is niet voldoende, want het begrijpen is de essentie. Ik die geestelijk gevormd ben door mijn leermeester Basi Kangwisri. Ik spreek namens mijn geestelijke begeleider Basi Busunki Abrofi Abrokama. Al wat ik zeg is niet om te tonen hoe geweldig ik ben. Het is niet bedoeld om voor beroering te zorgen, niet voor het toewensen van ongeluk, niet om strijd uit te lokken, maar mijn woorden zijn juist bedoeld voor een ieder om een houdvaste te zijn. En mijn woorden moeten in goede aarde vallen, opdat ze vruchten mogen afwerpen in de levens van een ieder die ze hoort. Beste broeders en zusters, Akatanen en volgers van het Kunjhe Akata Instituut. Vervuld van dankbaarheid blikken wij terug op een zeer bewogen en vruchtbaar jaar voor het Kunjhe Akata Instituut. Wij hebben de waardigheid hoog gehouden en wij hebben ons jaarthema voor 2019 standvastig doorgevoerd. Dit luidde als volgt. Kankanboom, maar kankanobboom, we kotajima. Regels en wetten zijn er om nageleefd te worden. En het Kunjhe Akata Instituut houdt zich aan de wetten zoals ze zijn ingesteld door Anana, zoals deze zijn overgedragen door de grondleggers van de Winti-religie, de Bifobasis, onze voorouders en onze Wintis. Door het op nederige en godvrezende wijze naleven van Gods wetten heeft het instituut zijn waardigheid hoog weten te houden en zijn de successen niet uitgebleven. De investeringen die wij hiervoor hebben moeten doen en de prijs die wij hiervoor moesten betalen, hebben wij waar nodig in natura betaald. Er zijn in 2019 duizenden genezingen verricht door het instituut en ver daarbuiten. Zelf heb ik in het haast afgelopen jaar 3 maal het buitenland mogen, dan wel moeten bezoeken. En alle 3 keren heb ik extreme weeromstandigheden moeten trotseren om dringende hulp te bieden. En alle 3 keren werd er iets bijzonders bewerkstelligd en gebeurde er iets bijzonders. Zo was het de eerste keer in de geschiedenis dat vanuit de Nederlandse overheid een Winti geestelijk de opdracht kreeg om steun te bieden bij het behandelen van een ter beschikking gestelde TBS'er. Waar de eigen forensische psychiater ophield, werd beaamd dat Winti verder gaat en dat de gewenste resultaten behaald zijn. Er is meer tussen hemel en aarde. Met de hulp van Anana en Dembouyeye worden wonderen verricht. Het was dit jaar ook de eerste keer dat ik naar de Verenigde Staten reisde. Toen de autoriteiten al daardoor kregen voor wie en wat het instituut staat, werd ik met open armen ontvangen en een visum voor 10 jaar getuigd daarvan exemplarisch. Tijdens mijn laatste werkbezoek aan Europa werden niet alleen vele mensen geholpen met urgente problemen, maar is er ook een officiële Europese tak van het Kunjhe Akata Instituut opgericht met zijn eigen integraal bestuur, zowel organisatorisch als traditioneel. Deze Europa-tak van de Akata-boom draagt de normen en waarden van het Winti-geloof en daarbij ook van het instituut waardig uit. In het komende jaar en met de activiteiten die gepland staan, zult u met alle andere volgers meer van het Kunjhe Akata Instituut in Europa te zien krijgen. Beste broeders en zusters, wij zijn Anana Nanga Dembouyeye dankbaar hiervoor.
Wij zijn hen ook dankbaar voor het feit dat het instituut geestelijk heeft mogen groeien. In 2019 is onze geestelijke basis verrijkt met de inzegening van een tweede Edebasha. Let wel, een tweede Edebasha. Plus een Ede-kaptein en een fiscari voor de Nederlandse tak. En ook nog 2 volwaardige basis die namens het Kunjhe Akata instituut in binnen- en buitenland geestelijk werk verrichten. Wij zijn met gepaste trots ook dankbaar voor de bijdrage die het instituut mocht leveren tijdens de inauguratie van de Gramang der Sarmakaners, de heer Albert Aboykoni. Er werd gevraagd om deze bijzondere inauguratie op religieuze wijze in te zegenen en dat heeft het instituut ook op waardige wijze volbracht. Als dank hiervoor zijn wij met een afvaardiging op bezoek geweest bij de Gramang der Sarmakaners en kregen wij op onze beurt de eer om hem en zijn delegatie op Akata te mogen ontvangen. Als wij terugkijken op dit jaar, dan is het vooral in retrospect naar onszelf en ons eigen handelen. Want wil je een verandering bewerkstelligen, begin dan bij jezelf. Doordat wij ons godvrezend en nederig opstellen tegenover ananaswetten en doordat wij oprecht handelen, zijn grote positieve resultaten niet uitgebleven. Maar ook de tegenslagen die er altijd bij horen en die wij zijn tegengekomen, hebben wij positief benaderd en omgezet in een grotere groei. Dus niet door vingerwijzend naar anderen te kijken, maar door naar onszelf te kijken en aan onszelf te werken en door onszelf op waardige wijze uit te dragen. Ook wanneer het moeilijk was. Dit is hoe men groeit. Wij hebben ook een groei opgemerkt in het aantal volgelingen. Ons aantal volgers op social media is met ongeveer 2000 mensen toegenomen. Ook zijn er op social media gebied de nodige records gebroken wat het aantal weergaven betreft. De 100.000 hebben wij inmiddels aangetikt en gepasseerd met slechts 1 filmpje. En ook hebben wij opgemerkt dat er een toename is in het aantal jong volwassenen dat het Kunjhe Akata instituut heeft benaderd voor hun geestelijke ontwikkeling. In sommige gevallen hebben deze jongeren zelfs zonder de steun van familieleden op eigen houtje een weg naar spirituele ontwikkeling en groei gevonden. Zij leren zichzelf bij het Tap Basi Ramon Mac-Nack instituut Kunjhe Akata beter kennen. Zij leren wat hun waarde is en hoe zij zich waardig en volgens de wetten van Anana kunnen opstellen in het leven. En wel naar zichzelf en hun medemens toe. Want beste broeders en zusters, wilt u een verandering zien? Begin bij uzelf. Ken uw eigen waarde. Gooi uw menswaardigheid niet te grabbel. Probeer u te leven op de waardige wijze naar uw ziel, uw geest, de natuur en uw medemens toe. Benader uzelf en uw medemens zoals u Anana benadert, vol respect en eerbied. Want God plaatste in u en ook uw medemens zijn goddelijke deel en dat verdient steeds hetzelfde respect of eerbied. Respect is het gevoel of de uiting waarmee je laat merken dat je iemand aanvaardt als een waardig en waardevol mens. Zo is het uiten van mensverlagende uitspraken afzwakkend naar uw ziel toe. Echter, het zich op waardige wijze presenteren is juist een positieve bevordering van de ziel. Laat u niet verblinden door jaloezie. Jaloezie is als een ziekte. Indien het toestaat in uw leven en het gevoel niet onderdrukt, dan zal de jaloezie ongeneeslijk zijn en zal het alles kapot maken wat u lief is. Wat u geeft, zult u ontvangen. Wat u respect, toont u dan respect. Wens u respect, toont u dan respect. Wens u verdraagzaamheid, stel u dan ook verdraagzaam op in het leven. En wens u rechtvaardigheid, handel zelf dan ook rechtvaardig. Wens u vergeving, vergeef dan ook uw medemens. De gang naar uitermate effectieve communicatie en samenwerking begint met een essentieel vertrekpunt. Namelijk het nemen van de verantwoordelijkheid voor uw eigen gedrag. Oneenigheid, meningsverschillen doen zich voor in elke relatie.
Maar door eerst naar jezelf te kijken en niet direct de ander de schuld te geven, ontdekt u doorgaans veel meer. Beste broeders en zusters, een verandering begint bij uzelf. Om vooruit te komen in het leven hoeft men de ander niet klein te maken, noch omlaag te trekken. Er is ruimte genoeg om samen te groeien. Weet dat eenheid en saamhorigheid de basis zijn voor een goede ontwikkeling van mens en omgeving. En dat zelfreflectie een must is voor een goede samenwerking en samenleving. En met deze boodschap keer ik mij ook tot de politici in dit land. Voor hen herhaal ik nogmaals, een verandering begint bij uzelf. Om vooruit te komen in het leven hoeft men de ander niet klein te maken, noch omlaag te trekken. Er is ruimte genoeg om samen groot te worden. En weet dat eenheid en saamhorigheid de basis zijn voor een goede ontwikkeling van mens en omgeving. En dat zelf reflectie een must is voor een goede samenwerking. Verkiezingstijd, campagnetijd, de strijd om de meeste stemmen. O politici, vergeet u de code of ethics niet tijdens uw politieke campagne. Een code of ethics functioneert als gids om eerlijk en integer te werk te gaan. Voor de goede gang van zaken en voor de verdere opbouw van ons geliefd Suriname en alles en iedereen die daaronder valt, is het noodzakelijk dat vooral in de komende periode waardig met elkaar wordt omgegaan. Eenheid en saamhorigheid moeten uw pen en papier zijn in het vormgeven van uw politieke campagne. En respect, verdraagzaamheid, rechtvaardigheid en vergiffenisgezindheid uw kompas. Er is geen ander alternatief. Want het volk waaronder de jeugd kijkt toe en luistert mee. De normen en waarden dienen dus in iedere situatie hoog gehouden te worden. En uw campagnevoering dient met behoud van de aloude principes te geschieden. Slechts gedrag kan zich als een virus verspreiden en hier kunnen wij later hele bittere vruchten van plukken. Ik roep alle groeperingen die een grote invloed hebben in de samenleving op om vooral de jeugdigen een goed voorbeeld te geven. Vooral de welbekende scheldkadonades tijdens de campagnevoering zijn niet goed te praten. Roep in plaats daarvan het Surinaamsvolk op om van het land te houden en zich te bundelen. Om zodoende dit land, ons geliefd Suriname, naar grotere hoogtes te brengen en dat als prioriteit te zien. Vereende krachten zijn immers nodig om Gods werken te volbrengen. Dat betekent ook dat wij elkaars fouten moeten vergeven. De zegeningen die dit land van Anana gekregen heeft, moeten in stand worden gehouden en de mogelijkheid krijgen om te blijven bloeien. Door nederig en Godvrezend vooruit te denken en te doen, gaan wij samen voorbeeldig vooruit. Want zoals ik al eerder zei, wilt u een verandering zien, begin dan bij uzelf. Door de wetten van Anana steeds in gedachten te houden, zullen we Godvrezend ons leven leiden. En zo blijven wij steeds weer het goede boven het slechte verkiezen. Maar als mens kunnen wij de fout ingaan. Wij zijn niet alwetend. Anana, onze schepper, wist dat de mens door haar vrije wil fouten zou blijven maken. En daarom stelde hij het pardon in. Op deze wijze toont hij ons zijn liefde en zijn barmhartigheid. Behandelt uw medemens zoals Anana ons behandelt. Wees vergiffenisgezind. Toon uw liefde en barmhartigheid naar Gods schepping toe door vergiffenisgezind te zijn. En als u niet in staat bent om te vergeven, dan zal u in tijden dat u vergeving of barmhartigheid nodig heeft, deze ook niet ontvangen. De mens is niet alwetend, daarom zal deze fouten blijven maken. En daarom bestaat er vergeving. Want immers van fouten maken leren wij en groeien wij. Beste broeders en zusters, zo zijn wij gekomen tot het jaarthema van het Kunjhe Akata Instituut. Savonintie, het pardon, de amnestie. Savonintie, het pardon, de amnestie. Indien u goed handelt, komt ook de vergeving u ten goede. Het positieve, het goede, het rechtvaardige zal positiviteit, goeds en ook rechtvaardigheid aantrekken. Als mens mogen wij fouten maken,
Maar de kunst is om uit deze te leren en vooruit te blijven gaan. En dat is alleen maar mogelijk door de vergeving die Anana voor ons heeft ingesteld. Vergeving is de sleutel naar saamhorigheid, eenheid en vooruitgang. Ook naar 2020 toe en verder. Dank u voor uw aandacht. Ojitani na bobo, ojitani na yenwa. Namens mens en ziel bedankt.